Die meesten met even in een greppel erin. Wacht. Spitje. Ah, goeie, een nije dij, een nije. Vlag. Vlag. Ongeveer een mormelien wien we hier ook al. Waar hebben we zaken? Wist het nog? Aardebomen. Oh, de baan. En toen weer jaren ik mij. Want we zoeken naar de gondelvaartje, maar dat wie toen net, hè? Nee. Oeps, foutje. We weer een maand beteerd. Maar helaas koe jaren van de jongen net mij, die hier een keertwedstrijd. Ja. Echt leuk. Maar wij doen een poging 2. Nou, en volgens mij is het Jude wel. Wat denk je? Ja. Een beetje drokker als vorige keer, hè, zagen? Voor... Oh, die zit hier een greep. Oepsie. Die meesten met even in een greppel erin. Ja, en waar is wat oors? Ja, Ik zei al, er zit wel een greppeltje. Die meeste Oeps. Helpen net. Ja, dat maar. Ach, heden, dat wordt wat sneu. Dit werd nog lastig, zaken. Ja, daar is er. Dit is ook wel wat, man. Sensation naar de baan. Nou, we beleven ik altijd wel wat, een auto in de greppel. Nou ja, jongens, wij gingen dus naar de gondelvaart. Ik ben vroeger, iets Wolles West, dat is al heel lang geleden. Toen vond ik het machtig, dus ik ben heel benieuwd wat zaken ervan vindt hij. En dat het goed is, maar waar ik nog op een bootje mij varen. Dus ik heb het echt van het wetter bezien, dat is echt wel leuk. Dus we laten ons verrassen en we nemen hier mooi mee. Ik zou zeggen via net. Ja, dat is leuk toch? Ik zou zeggen via net te abonneren en te liken. Hey, Hartstikke een treintje. maar de daarin. Ik heb geen idee hoor. Kent denk ik. Gondelvaart. Het is hier ook al je mooi versierd. En van mij had ze hier een beetje als thema Flower Power. Ik zie peace en peace party en love. Love and peace. Love and Vrede betekent dat. Peace is vrede. Ja. Geen oorlog, maar vrede. En wat er dan wat oorlog is? Nou, geen vrede in ieder geval. En wat zit er dan? War. W-A-R. War. War. Ja, war. Don't worry, be happy. Maar als die net druk maakt, maar gewoon bleed wezen, staat er. Hey. Tja, wat staat jij? Zul je links dan? Hey, wat leidt daar? Ja, wat staat daar? Ja, daar zit het al, hè? Oh, ja, check een paar bordjes. Zo, hier staat make love, not war. Dus liefde, maar geen oorlog. Hè? Dat is weer. Dat is weer. De 74ste editie. Hey, Njontje 45 weer de eerste keer. Oh jeetje. Oh, dat is dan wel uniek, hè? Jantje Een route? 44, yo, dat is echt lang niet. Dat is echt lang, Lien. Er leeft een paar keer ook een hand in. Nee, nee. We hebben chats wel. We hebben chits hoor, ja. Hoi. Goeie. Hoi. Hoi. Echt? Leefde die toen al? Ja, Had die... die is... Oh, wat? Hé? Op de... Maar mij moest het wel dat worden. Wat was? Maar beide op foto mee in. Veel plezier. Kom hier niet live. Ja, je komt hier nooit op vraag. Ja, dankjewel. Otje. Hier ben we op de merken. Alle kraamt en je zit al meest in kleer van de gondelvaart. Als een plakje kaapt. Gouden plakjes natuurlijk. Nou, hier al hier kraampjes. Wat rent er op de orenkant? Wat is het? Mijn aapje. Tja. Muziek. En vooral, die hebben wel wat gek hier, vis je? Dat is nep. Oh. Stipje. Dat is cool. Ze liegen krijgt nep, hé. Zo, meestal haal je stwoltjes los het wet te zaken. Kun ze aan de gondel zal je moest zien. Wat leeft?
zelfs een bank, hé. Hier, hè? Ja, dat is, ja, maar dat is een echte bank, een binnenbank. Zie je dat? Cool, hè? Zit het binnen, zeg maar, chocobon. Oh ja, kom maar daar een kusje. Ga je erin? Nee, jong. Nee, jong. Dat is mooi. Dat doe ik echt zo graag. Oh, dat is... Maar we maar eens een keer van die bal in een theater doen in de VFH. Die gaat gewoon heel tijd rollen, maar hij mag rennen. Ja, dat zou dat wel lukken, jong, Tinks. Doe mast Ik wil wel eigenlijk, lastig, zoet net. maar doe mast eigenlijk rennen. Ja. Kies met de holle erin, Tink. Dat is een. Dat is een. 480? Dat is hier ook nog in. Skip op wie dit? Ja, hallo. Wat is dit? Een soort steenachtig iets best nou. Weet net. Zo'n monsterke. Nou, dan komen we op de foto. Nee, ja, slagen? Ja, mooi. Doei, doei. Maar we gaan erop zien. We hebben altijd Heid kwijt, hè? Heid. Oh, daar is Heid. Ja, gezellig, jongen. Ja, dat hoor je mek, hè? En we zijn haast bij de boot. We hebben opmaaien. Maar met dit is even shit. Dat is toch cool? Ik ben al in het sleepboord. Hoppa. De gezen. Machtig. En dan maaien we hier op de serviette. Ga ik nog muziek bij je zaken? Dat is cool. No, I'm past 100,000 miles, and I'm feeling very still. And I think frustration. Maaien we 3? Ja. Best gedaan. Oh, Yes. tell my wife I love her very much. She knows. Hoi, Tim. Ground control to Major Tom Joseph. Dan heb je een gouden plakje, jongens. Ja, maar goed dat we die box een beetje zo'n touwtje hier halen. Oei, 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 oei. We zijn nog altijd in beneden. Maar hij komt vast. Dat die krijgen we met de box. heffing van onvrede voor dit? Ik betwijfel het. Oh nee, ik hier. Ja, sorry. U wordt bedankt, ik kan nog gaan. U wordt bedankt, u wordt bedankt. U wordt bedankt, ja, ik kan gaan. Oké. I wondered so aimless, like filled with sin. I wouldn't let my kids hear it. And Jesus came like a stranger in the night. Praise the Lord, I saw the light. I saw the light, I saw the light. No more darkness, no more night. I saw the light. I saw. Beetje mij dan, hè? No more darkness, no more night. Now I'm so happy, no sorrow inside. Op je plaats, strek je armen, vuisten maken, duimen omhoog. En chichiwa, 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 wa, wa. Leef alsof de morgen niet bestaat. Leef alsof het nooit echt al is. Leef, pak alles wat je kan en ga naar Hollywood. Het is een nacht die je normaal alleen in Philips ziet. Het is een nacht die wordt bezongen in het mooiste lied. Het is een nacht die ze bloesken om mijn knoopjes. Viertje knoopjes, iets en blauw. Knoopje vier. Gezichten, pak ik het drieën op en knop de straks. Logisch wie nooit leven, hier is jouw handschoen. Ik die het zuur haast heb weer naar bij de naast masticulatie. Oh, de keer is het bloesje om mijn knoopjes. Nog een keer, logisch de. Ja. En die man die weet het precies, want die haalt die knoopjes losmaken. 1, 2, 3, 4. Maar die spelen nooitje gebleven. Hij is ziek, hij is niet. Hij is naar Amerika en op een grote paddenstoel op de
witte stippen. Zat kabouter spelen bij een hele witte wippen. Krak zij toen de paddenstoelen met een diepe zucht. Dit is dit man. Kabouter spelen bij een Hopla! Bolleke, bolleke. Alleke balke knal. Bolleke, bolleke. Heen, zulke wat ken jij De mosselman, de mosselman. Die band van Jimburg, die kent hem net, hè? Dus draai een keer in het rond, stap met je voeten op de grond, zwaai je armen in de lucht. Ga nu zitten met een stuk. Stap als het dans zo wat ik kan, en dan keer, draai een keer in het rond. Ja, dat neem ik al. K3. Harry, doe de hippie shake, doe links, doe rechts en shake je bij. Doe de hippie shake, doe de hippie, heavy shake met mij van. Dat is toch K3, of ben ik helemaal gek? Duurt elke dag super lang, maar dat is net echt het, dat is echt nee hè, dat is het. Het is heel oud. Het is van de 3 generaties terug. Waterval, die is gelijk net. Een liefde is een waterval, hey. Oh, want onze liefde is een waterval, hey. Oh, kom op kids. Want onze liefde is een... En je krijgt het bij ons er ook kinderen. En ik heb een plakje daar zitten in de zaken. Oh, super. La la La, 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 la. Ja, ja. Hey, bedankt Deze hè. dames horen iedereen wat Jilt betekent. Hey, hoi. Hoi, Bedankt, hè. gezellig jongens. Ja, bedankt. Wie gaat hem al? Dit Mag wie ik hem? hem vaststellen of zo? Ah, iedereen kent die man hè. Is dat zo? Bruno Ramla! Oké, ja, nou mooi. Hey, tot een keer hè. Jullie zelf. Wie heeft dan meer een camera? Die vlogger. Iedereen een vlogger? Hier zitten mooie zaken. Gaan we mooi zicht zijn. Komen ze hier aan al je deel heen. Dat is leuk. Mike Sprout. Zit van die hier. Citroensmaak. Ja. En het zijn nog Oeh, lekker. komkommer. Oh, lekker. Ja, ik kom binnen. Lekker man. Ja, zeg je weer. Dankjewel. Wat doe hij? Ga je met koffie? Nee, Jammer ja. hier in ieder geval. Wat doe hij? Die? Nee, dat wordt fris. Het stadskotzaken. Vuurwerk. Shit, gaan snel. Zit er achter in de vierde zaak. Alle lichtjes binnen uitgaan en ze komen eraan zaken. Oeh, Squid Game komt nou. Bij rood licht mag je niet bewegen. Gefeliciteerd, jullie hebben het gehaald. Ga terug naar de slaapzaal en kom zo meteen terug voor het volgende spel. Ik is allemaal skommel hier, hé. Het coronavirus op een continent. De boeren zijn boos over de nieuwe regels rondom stikstof. We hebben te weinig gondels. Op deze manier kunnen we geen gondelvaart organiseren. Dan moeten we even wat buitenbedel om te vregen dat ze toch mooi gaan rollen. Kom op, er zijn niet genoeg gondels. Zo kan de gondelvaart niet doorgaan. Maar dan al. Doe nou, je bent druk bezig. Deze die hebben nog net voor niks mooitje. Oké, ik kom al. Mag ik niet een slokje? Wauw, dat is wel heel mooi zaken. Al die neonjachtjes en kleuren erop. Voor veiligheidsinstructies, een broodje, wat drinken of een veiligheidsmasker. Handig als we er neerstorten, komen de tandjes erin. Is makkelijk om te kijken wie wij waren. Want zoals u weet, als we gaan, gaan we in één keer. Nummer
Zo, die is heel heeg. Ja. Heel heeg. Boorputten staan. Oh ja. En de gaat er door. Olie denk ik. Olievet. Zo, dus die ben denk ik uit zo'n hoes verdreven. Vluchtelingen. Is net zo mooi, hè? Ik heb een huis, een takelbord gewoon, een hakje en een baas. Gebruiken het gewoon als stal. Ik heb een huis, op schoon ik heel graag reis. En ieder die mij mag, die rekent mee op onze feest. Tje, hey. Wauw. Dat is vet. Tje, die boefjes hadden tas, ja, het zaak. Een hakje en een baas. Gebruiken het gewoon als stal. Ik heb een huis, op schoon ik heel graag reis. En ieder die mij mag, die rekent mee op onze feest. Als 3 keer 6. Zulke mooie lampjes hing je daar, zaak. Ja. Gangnam Style. Ik heb het gehad hier. Ik wil weer terug. Lekker naar mij. Oh, die mammoet die loopt. Ja, die had de kar achter hem op. Zie je dat wel? De mammoet loopt de karren. Hierdoor zakt de waterstand met 2 gemaal, het controlegemaal en het stoomgemaal ervoor dat de waterstand vrij snel weer naar beneden gaat. Met andere woorden, het drie stoomgemaal wordt door de ingenieur Wouter gedaan, uitgevonden. Tje, zaken, maar Shannon, kies je invullen? Welke stoot het mooist vond? Dan wordt die misschien wel de winnaar. Degene die de meeste invulkregen had, die wint. Wat weer je favoriete mammoet? Noem het Tretjen. Ja. Zaken Thomas. Nou, waar weten we tot aan de winnaar? Dan gaan we dan even afwachten, hè? Gaan we hier of te... Oh! Nou, hij wel. Wat wie hij zijn favoriet? Ik noem het Tredje. Ik noem het Tredje, naar mijn nek. Dat we 2 keer. Mammoet. Jelke. Nou, Zaken, wat vond je van de gondelvaart? Heel leuk. Wat cool, hè? Hier zie je vroeger zo leuk, die mammoet. Die En mammoet. daarachter kwam die doetje die weer pen. En daar zit Betsy die weer pen in. Ja, die kwam Ja. helemaal achterom, hè? En ik vond Pippi ook wel heel leuk. Ja. Woudingemaal hebben we Sean. Wat hebben we nog Squid meer? Game. Squid Game. Over de oorlog in Oekraïne hebben we Ja. Sean. Poeh, wie is ze volle, hè? 14 gondels. En wie voelt Tredje in de Ja, vol? Tretjen hebben we de meeste punten, jongen. Dus ik ben heel benieuwd, maar we hebben in de gaten houden. Nou jongens, wij hadden een schitterende jongen hier gewoon. Wij mochten met Bruno Rummeler op een boot. We houden Marktwest. We gaan alle gondels jongen. Het is echt schitterend mooi. Wat een organisatie. Wat hadden ze dit mooi dingen net. Ik zou zeggen, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je, zet een blauw duimpje omheen en via het net de chillen te downloaden van die tablet als telefoon. Oh, night zit vlog. Hey ho! Hey ho!